Een hele eeuw aan herinnering slijt er in jeugdzoos het Piepke in Sewaard. Jong en oud kwamen van heinde en vier om er een feestje te vieren. Joet is het een extra feestelijke dag. Het Piepke bestaat 50 jaar. Piet Gosse Hoekstra zit 40 jaar in het bestuur. Maar die tijd zit hem nog altijd helder voor de geest. Heel dicht maar reek, want iedereen rookte. Het rookte naar bier. En wat eigenlijk heel kenmerkend is, en het is een wonder dat het er al in de stad ben later een protemaatregel vernomen, maar het ging gewoon op een delgeren. Terwijl de meesten alle die hasten, vooral in de tijd van Doe maar en dat soort dingen, nou, dan ging het gewoon op een del. Ik begin, ja, je zit je hem uit aan bier volgens mij. Toch? Op dit Lietse Zouder stien op Sneuntejoen 150 man. En in zijn heegtijdagen wordt rijen 100. Maar er waard net alleen nog maar feest. Het bestuur borke goed. We toch wel in uw tijd vooral een jeldmachientje. We verzinnen een hele protte mee, dus we konden een hele protte ding organiseren in het dorp. Sinterklaas intocht, eigenlijk altijd een meter het Piepke georganiseerd. We organiseerden voetbaltoernooien. Nou, en in die tijd dat we erin zitten, we nog geen Netflix, geen video en dat soort dingen. Dus we hadden een film, Jon. Ook in Grietje Tjalma hartiert wie de jeugdzoos in Sewaard een begrip in de regio. Door corona rekken dat de oude moorden in een dipke. Maar Tjalma had intussen een nieuw bestuur gevonden dat ze de fijne kneepjes van het vak bijbrengt. Bijvoorbeeld, maar ja, hoe organiseer je nou zo'n feestje? Waar vind je DJ's of een band? Welke bands zijn leuk? Wat mag je bestellen van tevoren en hoe maak je even een planning? 1 sinaas, 2 sinaas. Doe maar 2, als het niet opkomt gaat het wel terug. Je hebt een soort verhaal, je hebt natuurlijk van je vorige generaties. Ja. Wat ga je hem daarvan mooi krijgen? Nou, dat het echt wel vroeger echt wel goed rond, zeg maar. Dus we hebben wat heugd houden. Wie er ook wel als ik bij vrienden of vriendinnen ben van ouders van ja, het Piepke, ja, dat kennen we wel. En nou ja, onze vrienden en vriendinnen dan net, dus daarom zijn we van nou, dat willen we direct wel wat van meidje. We gaan 4 maart dus eerste feest weer, carnaval. En dan hopen we 1 keer in de maand een mooi feest te zetten. Meerdere generaties waren droeg achter de eren in het Piepke. De jeugd van nu zit te spring om de jeugdzoos nijlibben in te blazen. Na alle praktische zaken is het de bedoeling dat het Piepke bij de jonge Rijn hetzelfde nostalgische gevoel oproept als bij de voorgaande generaties. Dat gevoel kreeg je dan gewoon, dat je hier binnenkwam. Dat waren je vrienden, je bekend en soms je ouders ook. Dat is, zo weer dat.